krijg heel veel de vraag van bedrijven, welk van de twee producten is beter voor mij, Azure Virtual Desktop of Windows 365? Het verschil met Windows 365 en andere virtual desktop platformen is eigenlijk voornamelijk de doorlooptijd. Azure Virtual Desktop bijvoorbeeld, als je dat wilt gaan opzetten, dan zal je merken dat je al snel een heel lange doorlooptijd hebt. Windows 365 daarentegen staat zelf zonder enige kennis op in minder dan 30 minuten. Een heel belangrijk aspect van Windows 365 is ook de integratie met Intune. Dit wil eigenlijk zeggen dat je heel je managementstrategie van je lokale endpoints, van je laptops dus, één op één kan doortrekken naar je cloud PC's of Windows 365 omgeving. Een heel belangrijk concept binnen cloud of virtual desktop in het algemeen is only allow access to your corporate data from a managed device. Dit wil eigenlijk zeggen dat je eigenlijk enkel toegang geeft tot je eigen data vanaf beheerde laptops of virtual desktops. Dit is natuurlijk een heel gemakkelijke invalshoek voor externe consultants. Een externe consultant heeft heel vaak een eigen laptop of een eigen toestel, wat je eigenlijk niet kan beheren. Je hebt dus geen toegang of geen controle over de veiligheidspolicies die op dat toestel actief zijn. Via virtual desktops of via Windows 365 kan je heel gemakkelijk een virtual desktop gaan opspinnen en deze volledig gaan beheren met je eigen security policies. Dit maakt Windows 365 een heel veilige en secure omgeving waarbij dat je heel snel een virtual desktop beschikbaar kan stellen aan een externe consultant. Het volgende aspect dat ik even wil toelichten is multisession. Multisession is een techniek waarbij dat je bijvoorbeeld binnen Azure Virtual Desktop meerdere gebruikers op één virtuaalmachine kan laten werken. Dit is heel handig voor callcenter-medewerkers die één applicatie gebruiken of een scholengroep waarbij dat 20 studenten gelijktijdig op één server werken. Windows 365 daarentegen ondersteunt geen multisession, maar Windows 365 heeft met Windows 365 Frontline Shared wel een zeer kostefficiënt model. Windows 365 Frontline Shared stelt je in staat om met 5 licenties een groep van bijvoorbeeld 20 of 200 mensen toegang te geven tot je omgeving. Ze kunnen gewoon niet alle 200 gelijktijdig aanloggen. Dat is het enige verschil. Zoals je hoort zijn bij Arixus zeer grote fan van Windows 365. Ik hoor jullie al denken, waar heeft Azure Virtual Desktop dan nog een plaats? Wel, als je al een bestaande Azure-omgeving hebt en gebruik maakt van talloze integraties en automatisaties, is Azure Virtual Desktop nog steeds een uitstekende keuze. Een andere use case die ik vaak behandel bij klanten is Remote App. Remote App is eigenlijk de technologie waarbij dat je één applicatie streamt van je Virtual Desktop naar je eindgebruiker. Maar in tegenstelling tot bij effectief Virtual Desktop zie je geen volledige achtergrond, geen taakbalk en geen andere component van Windows. Je streamt als het ware enkel één applicatie. Tot voor kort was Remote App enkel weggelegd voor Azure Virtual Desktop. Microsoft heeft echter daarentegen onlangs een sneak peek vrijgegeven waarin dat ze aankondigen dat Windows 365 Cloud Apps eraan komt. En Windows 365 Cloud Apps kan je zeker en vast vergelijken met de functionaliteit die Remote App biedt, nu al beschikbaar op Azure Virtual Desktop. Zoals je hoort is het niet zozeer een of-verhaal, maar hebben beide oplossingen hun eigen use cases. Ben je toch niet zeker over welke use case dat perfect is voor welke oplossing? Aarzel niet om ons te contacteren.